Het jaarlijkse KBO Shuttlebull-toernooi vond donderdag plaats. Deelnemers uit gemeente Venray konden genieten van een sportieve dag met het warme zonnetje. Ik heb op dit moment 39 teams, dus 78 deelnemers. We hebben 5 prijzen. Voor elke pool hebben we 5 prijzen. We hebben ook nog een poedelprijs, dat hadden we eerst niet. We hebben dit jaar een poedelprijs bij gedaan. En dan de 2 winnaars van iedere pool, die spelen de echte finale om de wisseltrofee die we dan ter beschikking stellen. En hoe gaat het vandaag? Dat is een verkeerde vraag op dit moment. Slecht. Het wil niet. Nee. Nou, de eerste gewonnen, dus nu dadelijk de tweede. En u gaat voor de winst? We gaan voor de winst, zeker. Zeker. Met mijn broer. Ik doe met mijn broer. En we doen ons best en meer kunnen we niet doen. Hè? Hoewel het enthousiasme onder de 55-plussers groot is, blijft nieuwe aanwas een uitdaging. Langzaamaan komen er wel wat bij. Ze komen oefenen, maar ze blijven niet altijd hangen. Dus ze komen een keer gooien en dan, oh nee, dat is niks. Dus we gaan maar weer. Dus we proberen wel ouderen bij of jongeren bij te krijgen. Maar het is heel moeilijk. Het is bij alle verenigingen van Shuttlebull, het wordt steeds minder. Dus, maar de nieuwe aanwas, dat blijft nog altijd achter. De jeugd denkt van dat is een oude mannensport, denk ik. Maar zo is het dus niet. Eigenlijk hetzelfde. Je ziet er van die leeftijdscategorie van mij, midden 60, iets boven de midden 60 zeg maar, zijn er wel enkele gelukkig naar je bijgekomen. Maar onder de 60 zie je eigenlijk niet. En dat is eigenlijk jammer. Bij ons ook niet. Het is toch meer de oudere sport. Het is de jongeren die moeten nog maar werken, dat is logisch. En er komt weinig aanwas bij, dat klopt helemaal. Maandagmiddag op Hei hebben we een toernooi vanuit de Hetseboelers kermistoernooi. Dus. En dan zie je wel dat er van jong tot oud mitspeelt. Heel gezellig, maar ook de aanwas door minimaal. Want u zou wel een balletje willen gooien met de jongere generatie. Jazeker, dat is altijd gezellig natuurlijk, ja. Ja, waarom niet? Je moet tegen iedereen kunnen gooien, zeggen ze. Dus, en op elke baan moet je kunnen gooien. Ja, heel zeker. Waarom niet? Er moet ook een beetje competitie in zitten. Het is gezelligheid en er zit competitie in. En ja, de jeugd ook. En dit is een sport dat kunnen tot late leeftijd blijven doen. Tenminste, de oudste mensen waar wij wel eens mee spelen, zien uit Oostrum, die zien volgens mij 94, 95. En die spelen nog samen. Ja, dat is toch prachtig, als dat kan. En wat vindt u zo mooi aan de sport? Ja, je bent onder de mensen. Dus je bent bezig, vind ik tenminste. Ik denk dat de andere mensen het ook wel willen. Dus het is gewoon dat je de hele dag, een paar uur bezig bent. Want wij spelen dan een uur en een half uur pauze en dan weer een uur. Langer spelen wij nooit als wij hier spelen. Ja, het samen zijn, lekker praten onderling, overleggen en lekker samen een boter drinken, een bier te drinken. Na afloop is wel lekker. Nou, het gezellig. Je kan het samen met je man doen. Dus 2 keer in de week zitten wij hier in Venray. Maandags en vrijdags, middags. En ik vind het super gezellig. Ja, echt waar. Dat vind ik. Iedereen kan ik het aanraden, moet ik zeggen. Ja. Dit is een combinatie. Het is gezelligheid met steeds wisselende mensen. Er zit tactiek bij, er zit handigheid bij en een hele portie geluk. En dat is voor iedereen hetzelfde. En de ene dag gaat het als een trein, de andere dag gaat het niet. Maar je moet gewoon wel het plezier erin houden. Dat is het mooiste. Ja.